Het iconische dorpsgezicht zwembad De Frosk in de Westereen wordt lang omlet tjin de vlakte brocht. En dat was tijd ek. Na jaren van oerlijst trok jongerijn in en bij het vervallen zwembad. Ik ben er hartstikke blij mee dat het nou eindelijk gebeurd is. We bieden uit het verleden dat dit zwembad dat we gewoon net mee te realiseren. We net reëel moesten voor heel bij. En ja, dan kun je zo'n zwembad net exporteren. Het had dus een periode worden in Geerburg met de gemeente om eindelijk die slopen terug te krijgen. Het innovatie dus maar zo gauw mogelijk. Om het zwembad open te kunnen, moest er elk jaar tonnen aan euro's bij. En dat wie net rendabel. De gemeente is blij dat er nou fase efter het herontwikkelingstraject komt. Het is eigenlijk een dubbel gevoel. Want er gaat iets voort wat heel waardevol is voor het dorp, maar ook voor de gemeente. Maar daar hebben we eigenlijk al eerder afscheid van naam. Dat we zijn van dat gaat gewoon net meer gebeuren, dat slaagt het niet meer, het is gewoon net haalbaar. En aan de andere kant bleed, want het wordt nou oproemen. Er is heel tijd, Ben had er in omsleen met gevaar van dien. Het is een bouwval, het is een rotte plek in het dorp. Dus het jouwt een negatieve uitstraling. Dus nou gebeurt er weer wat. Er komt weer wat nees van in het plak. Dus ja, dat is natuurlijk altijd goed. Het vrachtterrein, maar ook het parkeerplak, wat nou hele dagen zo goed als leeg is, wordt in de herontwikkeling meenaam. Dat betekent een soort ruimte voor betaalbare woningbouw. De gemeente zal na de zomervakantie dus saneem de prijsvraag uitzetten, waar projectontwikkelders en ondernemers op reageren kunnen. Dus eigenlijk willen we de creativiteit voornamelijk bij de markt overlaten met enkele voorwaarden die wij stellen. Voorwaarden zijn dus bijvoorbeeld voor senioren of voor starters. We kunnen aangeven bijvoorbeeld tot de 2,5 ton qua prijs. Dus daar zijn we druk mee bezig van oké, welke voorwaarden willen we? Maar eigenlijk willen we wel voornamelijk de ontwikkelaar de kans geven om dit plekje zo mooi mogelijk te maken straks. De Frosk zal 1 juli tjin de vlakte wezen.